dames en heren, jongens en mekjes, Woudensen en Woudensinnen. Het is zondag 23 januari 2016. Dit is de jong, gek, maar vooral gave boetezitting van de 6x11 Jurgen Wouwels. Mensen, we gaan beginnen!
kunnen we nog maar beter heel erg goed doen. Ik zeg, goeiemiddag, Velden! Tof dat je daar allemaal ziet en vind dat we heel veel verholen nog toe gaan doen. Dan wil ik het einde heel veel vuren hebben. En in 2000 met de LVK meegenomen, in een kleine rustpauze gehouden. Maar man, wat is dit fantastisch teruggekomen. Ik heb een van niemand anders dan Rob Aller, 66 jurkens! Goedemiddag, Velden, Loon, Aartsen, misschien Venlo. Ik heb zelfs mensen gezien van Hulwietweg die op een ruiver. Mensen van op een ruiver, hey! Hartstievlat, oké, hartstievlat, daar gaan we hier. De builers in de zuur, en ik know my way. Op de lauwe rusten en eerder een dag mee. De loders nou niet lachen, muziek en alles zeg. De jongens zit in de motto, dat vult voor ons perfect. Jullie willen geen knallen, ik wil alleen maar energie. Velden is zo goed te zien, die je niet zo goed. Met 66 jurkens, begin de Liverpool. Met 66 jurkens, de beste van de kan. Met 66 jurkens, komen niet verwaard. Met 66 jurkens, zie we jong graag uit de rondkort, uniek de ganse man. Zondag in het opvorm en dinsdag in de krant. Kleppen in de kroegen en een extra op de kroeg. Snibbelen bij de viskroon, Suzanne zijn schuif. En dit jaar de beste, is gezamenlijk besloot. Is altijd niet gek, schreeuwen we je goed. Met 66 jurkens, je 66 jurkens. Met 66 jurkens, met 66 jurkens. Schreeuwen we jong again. Yo! Kijk, zullen we vliegen op de gekke van de keek. Dus nou, daar was eens, oh, de vuurtige been. In schandelen lang geleden is het begin gemaakt. Want eigenlijk door de velden weer in het hartje raken. En de volgend jubileum is dat ik goed vier weer. Dan komen we weer samen met de Veldense meer. Met 66 jurkens, de kinderen leven pas. Met 66 jurkens, de beste van de klas. Met 66 jurkens, niet vandaag. Met 66 jurkens. Met 66 jurkens, de kinderen leven pas. Met 66 jurkens. Met 66 jurkens, we komen niet vandaag. Met 66 jurkens, zien we jong again. Dankjewel, dankjewel. Wat gaaf. Velden, goedemiddag. Van harte welkom op ons verjaardagsviers. Wij hebben er zin in, 6 keer 11 jaar, 2 jaar lang een knieën geweest en vandaag gaan wij knallen. Dankjewel dat jullie allemaal hier ziet. Dan wie is het, Job? Top, hè? Ja, wat heeft er een beetje zin in? Ja, begon. Twee. Mensen, weer van mij. Zijn we allemaal blij? Even denken. Geniet ervan vandaag. Jong, gek en gaaf. Een berg gaat eruit. Alle! Oké, dames en heren, welkom op deze prachtige dag 1 januari, vlak voor Gekke Molendag.
met z'n allen al even met elkaar. Ja, dames en heren, de Prinsengarde van de Weules. Ja, met jongens en meisjes, dames en heren, hij is voor ook de Woos. Goedemiddag allemaal. Alles goed? Zit geen klover in een meter of 8 hoors? Oké, we bouwen de spanning op. Goeiedag allemaal. Dag. Alles goed? Hey joh, alles goed? Nou, we doen een liedje wat je misschien wel kent. Ja. Het is een oud liedje. Bart Houtermans, de beste zanger van Tegelen, zingt ook mee. En nog wat meer. Ja! En dan moet je dans weer. Weer is al 78 toeren, maar als de bal is, zit weer vooraan. Nog eind van 33 te loeren, van 2 keer 11 en springt de bal aan. Ja, dan poetsen de plaat, kijk de hond wie de was. En dan zinken, het is goed te laat. Toen is het heen, daar kan je klas. En doe je alleen de disco dans. Merci nog. Weer vastelopen disco dance. Voor alle vastelopen fans. Dat is een Nio-wens geneus. Wat moet u niet naar mij dan doen? Je zingt wel de luide trans. Weer lekker wie als je dans. En als de stijl doet als ze rens. Was er op het disco dance. En als de stijl op restaurants, door de parens, was er op het disco dance. Oh.
disco is hem gebleken. Net zo jong is wie is ik wil. Nou zoeste hem in de discotheken. Overal wordt in dansvuur gespeeld. Maar van al dat gejoets, heb je vrij en gepoetst. Is ze gisteren al en toen geroet. Oh, door hitte er maar een krats. Werken van alle mogelijk kwats. Dit was de lol, dit was de lol, dit was de lol, het is goed best. With alle vaste jonge fans. Daar is het violens gebeurd. Als de vrijdag lijkt op terug. Music wel de leuke dans. En natuurlijk als je dans. En als je stijgt op de serens. Hallo, groene baret. Dit was de lol, het is goed best. En als je stijgt op de serens. Dit was de lol, het is goed best. Dit was de lol, het is goed best. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Music van de leuke dans. Die natuurlijk in onze dans. Als die stijgt op beste dans. Dit was de lol, het is goed best. En als de stijgt op beste rens. Dit was de lol, het is goed best. Dankjewel. Wuilens zinnen van de eerste plaats van Venlo namens alle wozen, maar alle stadsen van harte proficiat. Want laten we eens eerlijk zien, er is maar één gekke maandag. En die gekke maandag weer de velden gehouden, of niet? Daarom zien we ook hier vandaag om natuurlijk te feliciteren. Dat hebben we eigenlijk op een vriendelijk ogen gedaan. Maar het allerbelangrijkste is dat we vandaag die worst aan kunnen bieden en de moeilijkheid daar. En nu hebben we moeten kijken of we wel de goede dagen hadden. Want ik heb begrepen dat hier iedereen daan heeft. Behalve daan. Maar goed, hoe kijk, hier adjudanten, die gaan nog die worst aanbieden. En het is en ook de zorg dat die worst die minder bedelden komt hier in Belden. Afgelopen jaren zien ze Hasselen Heide vergeten. En daarom is afgelopen jaren dat je minder weer hebt gehad. Dus dit jaar brengen ze naar de echte armen en beginnen bij Hasselen Heide. Wie wens ook namens de Vasteland, de Woos en alle stadsen een fijne gekke maandag en veel zon. Fijne Vasteland, fijne gekke maandag.
2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Morgen stond weer wakker, de wachtelaars aan de hand, heel op de bel. Hij stond zich bijna goed in de stad, de allermooiste vlog op de snel. Zeg, ik ben niet goed, al die vegen op de hoofd, de zenuwen die stijven als in bloed. Maar de veeg het wel aan. Het ganse jovena, als het maar goed gaat, als het maar goed gaat, als het maar niet de buren besteedt, maar met de gekke molmaak is het ganz normaal. De schaam door maar niet, de knal die door is, als het maar goed gaat, als het maar goed. Want met pistache zullen altijd bovenop. Dus lig maar niet te veel naar wat tegen de wc. En zet de tent die op de knop. Van hoog, ik ben weer al een slechte ronde. Sta met hoed in bed, val van de knap. Geen volk zit er aan wie het zal komen. Ik ben de ganse wereld van de wand. Stond het trillen op die pijn, met in hand weer wie jij. En de buurtanden die in een bereik. Oh, het nou al doen. Wie draag ik niet in hoofd? Als het maar goed gaat, als het maar goed gaat, als het maar niet de buurtbeeld besteedt. Maar met de gekke molmaak is dat ganz normaal. De schaam in om aan in de knal die door is, als het maar goed gaat, als het maar goed gaat. Want met die zaken zullen altijd bovenop. Dus lig maar niet te veel aan wat tegen de wc. En zet de tent hier op de kop. We gaan het hier. Als het maar goed gaat, als het maar goed gaat, als het maar niet de buurbeeld besteedt. Maar met de gekke molmaak is dat ganz normaal. De schaam in om aan in en knal die door is, als het maar goed gaat, als het maar goed gaat. Want met die staarten zullen altijd bovenop. Dus lig maar niet te veel aan wat tegen de wind stijgt. En zet de tent hier op de klok. Dus lig maar niet te veel aan wat tegen de wind stijgt. En zet de tent hier op de klok. En een beetje Duits weer, hè? Kom op, Mojo, ja! Als man die kriegen was misschien echt niet vooraf gedaan. Doe nog weer muziek in zijn handen, deze keer ik blij. Duur het ganse orkestrie, schapelt op zo'n been. En maak je op, ik mis iemand op ik niet in de steek. Velden, lollig hier weg! Allemaal is die baas niet, maar dit mis die niet. En dan ga je niet lang, kom maar een passie voor de niet. Dan snel de steken liever, ik zo laat op liever. Het is al niet voorbij, maar voor allemaal is die niet. En dan snel de steken liever, ik zo laat op liever. Het is al niet voorbij, voor allemaal is die niet.
leven. Het is jouw leven weer voor, maar voor de rest niet. Dames en heren, wees uw linkerbeen niet zien als we niet onze eigen linkerbeen hadden meegenomen. Wie wil de linkerbeen? Wie wil de linkerbeen? Kijk maar! Hoppa! En dan gaat Pils in de hand. Iets aan de man, is geen weer meer in zijn kant. Al een zes en dit over aan de kant. Waar is de kies, dat is kapot. Ja, dat verhaal is een god. Loop weer alles in een ventje van. Wie van zich weg, wie
Wie van zijn benen eerlijk in zijn dom was er roos. Wie van zijn broers, daar zit hij eens niet zo lekker aan. Wie van zijn benen, wie van zijn benen, wie van zijn benen. Er wil zijn dom was er roos, maar wie van zijn benen, daar zit hij eens niet zo lekker. Wie van zijn benen, wie van zijn benen. Is het wel fijn? En wie voor lekker dicht tegen elkaar aan te voelen. Pak elkaar lekker stevig vast. Oh. Zo. We gaan hier even zoeken. Hey Pieter. Als je het kind, zing maar mee. Ik heb je. Hier ik nog dat sleutje rond. Ben ik altijd aangewoon, want ik even weer eens toe naartoe. Niet allemaal wat 16 jaar, die blauwe ogen golden hoofd, zit ik dan bloemig in mijn visioen. Antwoord ik wat zijn die eindjes van? Morgen van terug naar de het best weer dat ik verliefd. Waar zijn die duren nog? Want als de wees jou weer word ik naast van de maan. Kijk op die kind, maar ik heb gestoord. Nog is er niet aan mijn hart gedaan. Veel nog weer kippen! Schetske van geluk, hoe ik de beste vullen is de kiel. Maar even goed vergeet ik niet, door aan het schetske van verdriet. Steek met wijte weet ik om je heen. Die plek waar ik niet gezicht begroef. Ik ben permanent en door die heerlijke brug afstoof. Voor u wat er niet zijn.
is goed en diep, vergeet ik niet. Dames en heren, applausje voor onszelf, dames en heren, dat is ons allerlaatste liedje. We willen gans de plein zien klappen, kom op. En spring! Veel vuren dat je er ziet, hè? Den alle muziek klinkt alweer muziek uit deze mij. En als ik een liedje vind, dan wil ik je roken. Dan krijg ik het weer, en 2 uur weer, en ik zing mij. Dus stond ik dan niet eenzaam, niet alleen, met je werk in het dan klikken het beste. Dus ik was het niks als dit als bliks in die alleen. Meerdere liedjes al, dan kom ik in die beste. Het lied is niet jong, maar het klikken je vloer in die alleen. Dan stond ik dan in het zaal, niet normaal, het een werk in het
ruilen zinnen, pak ons samen in de el. Kijk elkaar in de ogen en dan merken we dan wel. Wat het is voor viers, in het land van de fluitenskiers. Wat het is voor viers, in het land van de fluitenskiers. Ruilen zinnen, pakken samen in de el. Kijk elkaar in de ogen en dan merken we dan wel. Wat het is goed viers, in het land van de fluitenskiers. Wat het is goed viers, in het land van de fluitenskiers. En dan moet je hier, la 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 la, ja la la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la ja. Ik weet dat ik me niet vergis, omdat het gekke mondag is. Mensen die aan de ruilers is, die houden op de kist, die houden op de kist. Mensen die aan de ruilers is, die houden op de kist. En die mag goed van morgen, zie dat houden nog niet nu. Ik weet dat ik me niet vergis, omdat het gekke mondag is. Hey! Kom niet terug, maar spring met ons mee. Kom van die druk en maken een tijd. Wie stappen over naar achter en op en terug. Wie komt al links van rechts met ons arm in de lucht. Kom nog en school, dans op de muziek. Denk niet aan morgen, maar dans fanatiek. Want dansen gissen hier energie. Dus dans met ons mee naar het Georgini. Ja, kom met ons mee naar het Georgini. Ga op die druk, maar spring met ons mee. Kom van die druk en maak een tijd. We stappen nog wel achter en op en terug. We komen links van rechts met ons arm in de lucht. Kom nog en school, dans op de muziek. Denk niet aan morgen, maar dans fanatiek. Want dansen gissen hier energie. Dus dans met ons mee naar het Georgini. Ja, kom met ons mee naar het Georgini. We kennen niet op, we komen niet beroemd. We willen, wat we willen, de kop zien ik op de prins zien sloet. We willen, we weer van links en ook van rechts, maar ook echt gewoon geen succes. Toch niet van mij op ons in te zien. We hebben de beste, de eerste zullen zien. We kennen niet op, we komen niet beroemd. We willen, dat we een aan de kop zie ik op de grens zien stoelen. We willen, dat we gewoon niks en ook van rechts, maar ook echt gewoon geen succes. Toch niet van mij op ons in te zien, zodat de beste de eerste zullen zien. En op de dinsdag, dan worden die glasjes weer van staan. Dan kom je zingen en dan nog drinken, dat is het feest, dat is het netjesbal. Weer hangen aan de kant, oh nee, dan komt op één,
Weet of je mij wat fijn. Stap maar samen en je gekke mondagstijn. Ik vertrek dus morgens terug op de klok van 9 uur. En zet er op de trein. Op het goede spoor en zo iedereen met de trein. Op de joek zit wie is dus. Weet of je mij wat fijn. Stap maar samen
Ja, das ist Wahnsinn. Du spielst mit meinen Gefühlen. Und mein Stolz liegt links schon auf der Bühne. Doch weiß ich, was ich will. Ich will dich. Ja, so blau, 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 wie ein Skier. Mit kaltem Knie, los, los, große Lippe, dickes Hand, die vergessen kann. Ja, so blau, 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 wie ein Skier. Über dem Augenblick, los, los, große Lippe, dickes Hand, ich hab das früher auch gern gemacht, das macht mir nichts. Ich sitz am Tisch und trinke noch ein Bier. Früher war die Haut gemeinsam hier, das juckt mich nicht. Gegenüber sitzen zu mir mehr, ich stell mir vor, wer ist ein neuer Weg, das macht mir überhaupt nichts. Auf einmal pack ihn auf ihn zu und mach ihn an, lass meine Frau in Ruhe. Er sagt nur, hast du einen Stich? Und ich denke schon wieder nur, komm hoch! Ich will dich nicht verlieren. Verdammt nicht, ich will dich nicht. Verdammt nicht, ich brauch dich nicht. Verdammt nicht, ich will dich nicht. Ich will dich nicht verlieren. Ja, sie hat ein Telefon und ich hab ihren Nummer schon und die 32 sexy Akt. Jetzt Konjunktur die ganze Nacht und draußen vor unser Amor lang meinen 16 Tage nur und jeder den sie so kann. Ganz einfach los, ich kann mal mehr und draußen vor der großen Nacht durch die Düfte sind die Füße lang. Skandal, ich will sie Skandal, ich will sie Skandal. Ich will sie Skandal, ich will sie Skandal.
Ik ben geen boer, maar een cowboy. Die vrouw, dat is die wijf, die houdt mij voor. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Ik was de roversdier. Springen we nu weer op de band en weer die werken zag je dan. En ben ik van de ganse stad met carnaval. Die vonden het was toen hartstikke en ik leef de stoelenstik, een op de kwart door. Sinds de kies stond ik stevig in mijn schoen. Allemaal! Ik ben geen boer, maar een cowboy. Met veel buurt wie werken zetten we van. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Die vrouw, dat is die wijf, die houdt mij voor. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met die vaste roversdier. En sleggen mijn kugen op de band. En weer die werkers uit je dan. En ben ik van de ganse stad met carnaval. Ik de ganse dag op mijn been. En lief mijn kussen doet weer. Ik nog een man lazen in die man. En lig op mijn kop en ik duivel hoe is het met fijn. En op de molie die vonden van was. Als ze vonden deze bent op mij. En in de lees sinds de die is het druk nog op die vaar. Dat is nou de ik ben geen boer, maar een cowboy. En met veel kuut wie werken zetten we van. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Wie vrouw, dat is die wijf, die houdt mij voor. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met je vaste lovenstier springen we nu weer op de band. Weer die werkers uit je dan. En ben ik van de ganse stad met carnaval. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Met zo'n uur wie werken zetten we van. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Die boer, dat is die wijf, die houdt mij voor. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met die vaste lovenstier springen we kuren op de band. Weer die werkers uit je land. En ben ik van de ganse stad met carnaval. Springen we kuren op de band. Weer die werkers uit je land. En ben ik van de ganse stad met carnaval. Heel goed, bedankt. Dankjewel. Dankjewel, Boer Jan. Zit er klaar de weer? Laat me nu. Niet dit zit de moesten zit. Als de leven neemt niet dit. Want het leven dat is zoet. Gaat de bos hetzelfde doen. Heel veel lui beseffen niet. Want het leven in zich heet. Iedereen krijgt de kant. En daarom zeg
Pappermann, min ouders hoes, ik denk aan vroeger bij je stoes. Papa beroepsmuzikant, je reisde door stad en door land, maar waar het af en toe vrij, zat de
Je speelde accordeon en dat zong iedereen. Je speelde accordeon, zoek ons heel naar de leen. Je speelde accordeon en dat zong iedereen. Met hart en met ziel, muzikaal en subtiel, zoek ons heel naar de leen.
gaan, ik wil nog in huis. Lust het ook niet meer, joh, waar ze nog met douche, joh, waar ze nog met douche. Maar we hebben nog wel les, Engels aan de Frans, nog meer nou de grond. Vliegen net zijn kans, ik kan er niks aan doen. Heb ik eerlijk, joh, dit heb ik eerlijk, joh, en het weet ik hier voor. Daar komt hij weer, non, bien changé. Daar komt hij weer. En moet ik in die klas, vind er niks meer aan, ik wil nog in huis. Lust dat ook niet meer, joh, waar ze nog maar doen, joh, waar ze nog maar doen. Maar we hebben nog wel les, Engels en Frans, nog meer nou gewoon. Vliegen net de kans, ik kan er niks aan doen. Dit heb ik eerlijk, joh, dit heb ik eerlijk, joh, en jij niet hier door. Oh, yes, daar komt hij mee. We willen nog velden, nog velden. Biciclette, rette, we fietsen nog biciclette, rette, we fietsen nog velden. Snelle! Nog bien changé, daar komt hij mee. Nog bien changé. Daar komt hij mee. Hey, hey. La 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 Jazeker. En vanaf om 7 uur komen we het wapen van Velden. De schietstuur ik geloof er weer dan. Vanaf 7 uur, bovenaf is een leuke set. Onderop uur, 2 uur, zolang de schilder zin is. Middag, goedemiddag, Velden, Steven Zoete. Das spielst du nun. Genugsschutzvolle Linie. Und wenn ich dich da ansehe, dann leg nur mit dieselben Dinge ein. Ich hab keine Wahl, ich muss mir alles weiter. Nummer 1. Der freiwillig die Küste. Nummer 2. Ich will wieder leben. Nummer 3. In Gedanken will ich singen und tanzen. Nummer 4. Ich werde dich fertig hören. Nummer 5. Ich will mein Schatten noch hören. Nummer 6. Ich verpasse die eine Gänsehaut. Und die größte Sünde, das ist Nummer 7. Nummer 7. Denn wir beide wissen nicht mehr, was wir tun. Eintjes! 7 Sünden bist du mir wert. 7 Sünden kommt nie mehr.
Nummer 2. Nummer 3. Auf meinem Dachal liegen rote Rosen, liebe rote Rosen. Nummer 4. Ich werde die Ferien berühren. Nummer 5. Dich in der Stadt zu verführen. Nummer 6. Und ich flüstere dir was in mein Ohr. Sag's mir, Junge, sag's mir. Jetzt kommt die große Sünde, Nummer 7. Nummer 7. Denn wir beide wissen nicht mehr, was wir tun. Und wir singen. 7 Sünden ist du nie mehr. 7 Sünden noch viel mehr. Denn du bist der Wahnsinn, der Weg ist der Wahnsinn. Das kann ich nicht aus, darum leid zu dir. 7 Sünden in einer Nacht. 7 Sünden für uns gemacht. Ich will mit dich schweben und alles erleben. Der Sünder, der liebt, nach der Liebe macht. Hey, bist du nie mehr. 7 Sünden. Das wird gern, Jungs. Wir kommen jetzt zusammen auf. Der mich Mit Kinder auf. das hat mir daran zu dir. 7 Sünden bist du nie mehr. 7 Sünden und noch viel mehr. Denn du bist der Wahnsinn, der mich aus der Bahn bringt. Das habe ich nicht aus, darum sei ich zu dir. Und wir nehmen das Singen. Wo sind die Angels? Für gut schwanger. Wo sind die Lassos? Also, Wir spielen Cowboy und Indianer. Wir reiten um die Wette. Ja, ohne Lassen und Whisky. Hast du ihn und singen, will ich dir lieben. Stell mich an den Marterfall. Komm, hol das Lasso raus, so wie beim letzten Mal. So. nogmaals, als we in de zee zijn, pak die last op. En dan vangen aan. Kill them. Zu mir Cowboy in der Stadt. Ich werde jetzt noch keine Nahrung haben. Bin wie besessen auf der Suche nach dir. Irgendwann gehe ich ins Visier. Für dich ist mir dein Weg zu weit. Bei dir vergesse ich die Zeit. Und wie da und ich höre, wie du Komm, das Lasso raus. Wir spielen Cowboy und Indianer. Wir retten um die Wette. Ja, ohne Last und Modestie. Hast du mich und singen, will ich dir lieben. Stell mich an den Marterfall. Komm, hol das Lasso raus, so wie beim letzten Mal. Der die Angst noch keinen Namen hat. Bin wie besessen auf der Suche nach dir. Jede Gefahr nehme ich ins Visier. Für dich ist mir kein Weg zu weit. Bei dir vergesse ich die Zeit. Nun bin ich da und ich höre nur, wie du sagst. Du Kuschel! Na komm, hol das Lasso raus. Wir spielen Cowboy und Indianer. Um die Wette, ja ohne Lasso und Ziel. Hast du mich und singen, will ich dir geben. Stell mich an den Marterfall. Komm, hol das Lasso raus, so wie beim ersten Mal. Komm, hol das Lasso raus. Wir spielen Cowboy und Indianer. Wir retten um die Wette. Ohne Lassen und Ziel. Hast du mich um singen, will ich mir geben. Stell mich an
dem Wasserfall. Komm, hol das Lasso raus, so wie beim ersten Mal. Dann komm, hol das Lasso raus. Wir spielen Cowboy und Indianer. Wir reiten um die Wette. Ja, ohne Lasso und das Ziel. Hast du mich umsingen, wenn ich mich gegeben? Stell mich an den Wasserfall. Komm, hol das Lasso raus, so wie beim ersten Mal. En ik hoor de Maasstreven. De Maasstreven die ligt achter ons. Geniet van het leven, zolang es begint. Met Spaß en plezier, du lernst noch mal eens. Und Spaß, das es te laat is, naar het gespielte man. Geniet dus van het leven, zolang es nog kan. Benieden uns jetzt Hände angeredet, sonst muss es noch kriegen, sonst hab's nicht gehört. Die Schrablet, die Schüffler, langriges Geld, mein Gesundsein ist mehr wert auf diese Welt. Und nichts du recht, Geniet van het leven, zolang es begint. Maak Spaß en plezier, du lebst noch mal eens. Und Spaß, es ist te laat is, als gespielte man. Geniet dus van het leven, zolang es nog kan. wie schön uns Leben ist, das wird's doch nichts. Als ellende Sieger singt, Wir lebens, cuando le Jahre her, den Limburg das Licht, es stürzt nie leicht, weil es Chance ist. Cuando le Jahre her, den Limburg das Licht, es stürzt nie leicht, weil es Chance ist. De klokken van Limburg, ze loeien de klokken, versterken de wijn. Loddige sterren, wat steken gebeuren, ze loeien de klokken van Limburg. Milovic, bij ons en je bij los. We vieren jede vijf kleine broers. En wat dat kost het dan? Dan maken ze goed! Dan zijn we erbij, dat is prima. En wir lieben das Leben, die
Gott von Hamburg immer das. De Keuze Club, onze azen zo zien. En avond, goede moeddag, goede noord, zingen ze. Wir sind multikulturalisch, wir sind multikulturell. Mit deze hinten aktuell. Und auch ein bisschen sexuell. Da sind wir dabei, das ist prima. Wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an den lieben Gott von Hamburg immer Lust. Da sind wir dabei, das ist prima. Viva Colonia. Wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an den lieben Gott von Hamburg immer Lust. We leven het die morgen, zo stil tot het niet ziet. Alleen maar aan de zorgen, We leven in oude und dit is het nou. Das ist prima. Wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an den lieben Gott von Hamburg immer Lust. Da sind wir dabei. Das ist prima. Viva Colonia. Wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an den lieben Gott von Hamburg immer Lust. Da sind wir dabei. Dankjewel, dit was Kiko. Hoi hoi! Geplekt in alle woorden die, zo heb ik met de vaste doden allemaal die. Ja, hey, hey, hey. Oh. Ja, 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 hey, hey, hey. Dit jong en stoer, dat hij ik echt beloof. De prikkel op de loop, hoe verzorgen den hoofd. De achterdeur die boer, gebarricadeerd. Toen heb ik maar gehoord, de verder geprobeerd. Handjes op de kop, ik probeer het elk jong. Maar zonder meer, jij het echt niet op een weg. Was de nomen kennen zonder ik. Ik zeg tegen de ik ben nog mee. Ik hoor de vier, de vier, de vier. Oh nee. Ja, knap de laken zoen de raam. Hop, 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 hop. Aan de kant, ik kom eruit. Ja. Ging in therapie, dat was de laatste hoor. Een loopte op die bank, er wilde liegen zo. Het was de meute weer, al heeft het wat gekost. De ziele knieper zei, ik heb vergeten zo los. Voor je handjes op de kop, ik probeer het elk jong. Maar zonder mij, jij het echt niet door. De vier, maar ook nee. Ja, was de nomen kennis zonder nee. Ik zeg tegen de ik ben nog nee. Ik kom de vier, maar ook nee. Ja, knip de laken zoeter aan. Hop, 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 hop. Aan de
bier. Oh nee, ja, Luchteraak en Zoeteraak. Hop, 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 hop. Aan de kant en komt eraan. Luchteraak en Zoeteraak. Aan de kant en komt eraan. Stond ik tot de spinsen, achter zo'n gordijn. Ben ik aan het verkiezen, ik moet je gaan eens zien. Ik moeder en ik kleken en besefte ik dat pas. Wie wordt gegrepen door zo'n kleierkas? Zeg tegen mij geen rap, die stomstuk ongeluk. Ik zeg, dat is oké, ik rap vind ik, kom eens zakken. Dan leek er altijd ganse tijd op het puntje van mijn tong. Alleen lieve dagen, je bijna niets meer zeggen, joh. Misschien heb ik gewoon allemaal de best oké wat ik doe, allemaal het gezicht die ik kan doen. Achter elkaar gaan staan, lopen we hier steerkant op en dan wordt het te veel. Brian! Ik moet wat eten pakken, de visworst wordt er lang. Maar die hij niet gebakken, laat ik van hem gewoon. Dus kom ik met een maatje, boven mijn gezicht. Is zo dik in de nek, en ik verslik de niet. Die strops op vuur en op, die stomstuk ongeluk. Ik zeg, dat is oké, ik rap van dingen, ik doe een zak en vliegtuig. Dan eten al de ganse tijd op het puntje van mijn tong. Alleen lieve dagen, kan mij dan niets meer zeggen, joh. Applausje voor ons dansers! En we goed zoeken! Rechts! En let op allemaal meezingen! Hij gesteekt de geur van alles. En is best van alles het best. Dat neemt de weken te verkralles. Want het was nou de kiesten best. Hij snapte niet wie hij moest vieren. Getrok zich niet in de pias. Dus hebben we een bonte dieren. Net van binnen hoe alles. Maar in de bieren is het zichzelf in het alleen leven ziet zo. Waar de kale kak, neem dat met mijn hart, even de ens mondo. Waar de bieren is het zichzelf in, spiegel, spiegel aan de wand. Hij zei hoe ik wil, was tegen dan dood die kans, maar maak er eerst wie.
gingen gewoon op de lappen. Maar wist je, hij zich ging op je dier. Zo vier ze toch geen vaste nomen. In godsnaam, waar is hij verstaan? Maar nou zag ik toch vuur beloven. Dat je benen bij hem nou. Hey, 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 wat in de lieve ligt. Hij ziet zichzelf niet in het alleen leven zien schoon. Wat een kale kak, die dat niet maar een hak. Hij wordt niet eens meer mocht. Wat in de lieve ligt. Hij ziet zichzelf niet. Spiegel, spiegel aan de wand. Hij zegt ooit willen vast ik dat nooit die kans, maar maak hem eerst weer kans. Hij zegt ooit willen vast ik dat nooit die kans, maar maak hem eerst weer kans. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la la. De biebeling, hij ziet zichzelf in. Spiegel, spiegel aan de wand. Hij zegt ooit, willen vast ik dan door die kans, maar maak hem eerst weer kans. Hij zegt ooit, willen vast ik dan door die kans, maar maak hem eerst weer kans. Soms komt zeg, nog alles wat ik kost. Ik gooi hem op de stek, maar toch kwijt de klos. Ik schiet er door de zaal, de helm in de lucht. Dat die is een massaal, maar ik ga niks doen. Die klinkt niks en hoe de verstaan. Dus wij je zonder hand is deze kwam. Oh, zie die handjes, ik vind ze kwiek. Ze zoeken gisteren in de test, ene zweet me geen fles. Oh, zie die handjes, ik vind ze kwiek, ik vind ze kwiek. Gisteren hij is een dag dus ik tegen het land. Lazarus, oh, zie die handjes, ik vind ze kwiek. Maar heel misschien ze gegen het rotte wiet. Ik was wel soepjes, ik kon opstaan. U hebt ze mee behangen in de zon. Hey, hey, hey. Nee, hij heeft gedacht, joh, dat zo maar kent. Een leven lang gewacht, op het moment subliem. Daar is de nieuwe prins, de tent die zwaait al licht. Maar als ze dan niet is, op de rozen en het gezicht. Wie ding is er door de verstaan? Is wij je zonder hand is deze kwam. Oh, zie die handjes, ik vind ze kwiek. Ze zoeken gisteren in de test, één is heet, de gegen fles. Oh, zie die handjes, ik vind ze kwiek, ik vind ze kwiek. Gisteren hij, ik zit nog tussen tegen het land. Lazarus, oh, zie die handjes, ik vind ze kwiek, ik vind ze kwiek. Maar heel misschien ze gegen wat te niet. Ik was er en zo vies, ik kon opstaan. En ze bleven hangen in de zon. Nog één keer verder moeten komen. Oh, zie die handjes, ik vind ze kwiek. Ze zoeken gisteren in de test, even steed me gegen fles. Oh, zie die handjes, ik vind ze kwiek, ik vind ze kwiek. Gisteren hij, ik zit nog tussen tegen het land. Lazarus, oh, zie die handjes, ik vind ze kwiek, ik vind ze kwiek. Maar heel misschien ze gegen wat te wie.
ze leven hangen in de zon. Ja. Zeg me eens, wie kiest ze hete kroeken? Zeg me eens, ik stond zo'n vuur die een bots. Als iedereen dit bewust tijdens op de doeken. Want ik ga zo van de dood. Ja la la la, ja la la la. Ik ga wel van de dood. Ja la la la, ja la la la. Ik ga wel van de dood. Ja la la la, ja la la la. Ik ga wel van de dood. Van de steekjes achter de dood. Ik ga wel van de dood. Springen kunnen. 1, 4 en jullie. 4, 3, 4. Hey, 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 hey. Oh. Zingen, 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 zingen. Zeg me eens, wat zij stik in de bellen. Zeg me eens, hoe er een edelman. Kans in de web dat op je Jezus bestellen. Schenk maar aan de kant. Ja la la la, ja la la la. Ik ga wel van de los. Ja la la la, ja la la la. Ik ga wel van de los. Ja la la la, ja la la la. Ik ga wel van de los. Van de steentjes achter de los. Ik ga wel van de los. Ja la la la, ja la la la. Ik ga wel van de los. Ja la la la, ja la la la. Ik ga wel van de los. Ja la la la, ja la la la. Ik ga wel van de los. Van de steekjes achter de los. Ik ga wel van de los. Van de steek. En die is right even die hondje. Rammelen. Ik rammel van de los. Hey, hou je wel de schoenen, kijk hem om niet. Voor een jubileum! 4 gaan! 4 gaan! 4 gaan! 4 gaan springen! Ja, we zien dat gewoon. Mooie. Ja, dat is nog over. Ik stond rechts op de bank. En zag me in die ei, nu zat ik van de gang. Maar chance in de kans, ik weet niet waar het is maar dat ik het mis. Nu dit wat ik bedoel, ik heb niet naar de kast. Kom hier van Mirias, kom langs met die handen omhoog, hou die handen omhoog. Ik heb niet naar de kast, kom hier van Mirias. Hoe is dat feestje? Ik ben serieus, ik ben nerveus. Ik ken met de zon naar het feest. Weer moet je nog een keer, dat geeft wanneer het goed. Dan kom ik als de bloed. Dit uur is niet de wel. Ik sta hier door je niet. Ik ben een uur erbij. Ik ben van deze bloed. Dat is nou de hek. Ik ga die ene gek. Kom maar langs die handen omhoog. Kom die handen omhoog. Dat is nou de hek. Ik ga die ene gek. 1, 2, 3, ja. Super!
en ik ga, zit ik in het bejaardenhuis, en ik hou dat vismoes. Ik dacht toen het zijn nacht, denk ik bruggen achteraan, dus zit er al wel achter het raam. Lachen wil ik nog net zien, hier bij je tijd, dan maak ik visje eerst thuis. Lachen wil ik nog net zien, zo nog één keer, springen! Ik loop nog een kaas. Ik moet ze uit, ik ben er niet. Ik ken net zo naar het feest. Ik moet ze uit, ik ben er niet. Ik ken net zo naar het feest. Ik moet ze uit, ik ben er niet. Ik ken net zo naar het feest. Ken een beetje houden, hè? Zingen! Gas! Nee, ik ga er aan de top. De kroeg sloot de nacht eraan. 4 uur de nacht is niet aan de wind. In de karels leven lang. Samen stuur je soms zo bang. Op die bierkant. En dan gaan die handen op. Hou die handjes! Ik wil niks. Gas. Samen dansen in de discotheek. Jacht in een rukje naar de keek. Wilden ons wat zo laat is doen. Cabaret, wil ze de grond. Is ze weer dan zo die mond mee te hengel. Zongen weer, oh die handjes. Oh, dat is mooi. Schön ik zo. Zingen. Samen in nog een glas. Eerst een bier, dan de vaas. Doe de laatste druppel van de vaas. En ik raak mijn muziek is op. En moet ik de zon weer op. En wat ik terug is velden weer. We gaan van die handjes. Ah, super. Het zit niet. Om even de luchtgitaar los te pakken. We pakken even de luchtgitaar. En de prutser op de luchtgitaar. Komt er hier op het podium. Dames en heren, de prutser op de luchtgitaar. Heb ik nog een glas. Samen geven we een kaas. Door gaat het een einde van de nacht. Dan weet ik niet. Zingen! Ah, super! Gas. Hoor je handje? De ogen was jong, toen ik de eerste in auto en de eerste maar ook niet meer mee. En die meisjes zo, dat het moest ze niet doen.
lieve vanavond en lange lang zingen. Zingen! Weer lieve vanavond en lange zingen! Weer lieve vanavond en lange stond hier op zijn buurt, mijn vrienden soms zien. Hij speelt op zijn bierschudel. Maar het zit en in de lood en de stemming is goed. Dan zing ik nu nog het langer zingen. Langer. Dan zing ik nu nog het langer. Dat zien allemaal. Langer zingen. Dan zing ik nu nog het langer. Now it's so. Iedereen hem ziet, dat het ze de laatste genoemd. Waarom onze leven heen is de morgen geen meer. Als leef ik nog leven en langer zingen jong. Langer. Dan leef ik nog leven en langer. Opluiden jong. Langer zingen. Langer. Dan leef ik nog leven en langer. Now it's so, it's even always, Jesus not love me free. Langer zingen. Down here, come on everybody, here comes me. Ah, that's more. Ik heb net hier in de prins organiseerd. Hij zegt, Benny, we hebben nog niet de langste Polonaise van Velden gehad. Het gaat nu gebeuren. De handen elkaar op de zomer. Een lange Polonaise. Riet op de gas. Riet op dit dak. En dat doe niet zo'n gekke snoet. Riet op dit dak. Kom pak die kwetsjes voet. Dat heet de Polonaise. Links of rechts, dat is egal. Dit voelt de serie, doe die stil, rubbelig, en dat je wil. Hier op dit dak, veel weten niet wat morgen is. Hier op dit dak, vandaag joh is het hier is. Hier op dit dak, en trek nu niet zo'n gekke snoet. Hier op dit dak, kom pak die kwets nu nog eens goed. Met allemaal zoekt de lekse niet meer kan. Weer gewoon nog lang, niet nieuws, want die aaien stokken niet zo hier. Hey, zie je hier op dit dak, we weten niet wat morgen is. Hier op dit dak, vandaag joh is het hier is. Hier op dit dak, en trek nu niet zo'n gekke snoet. Hier op dit dak, kom pak
wat ze zullen doen. En dat is een leden. Die jaagt je iedere dag op eer van zwijnen zingen. Die twee die waren helemaal bezeten. Van drinken leuke dames lekker eten. Dan wordt die twee nog dagelijks verweten. Hij zullen velden nooit vergeten zingen. Hier waar dieren in het leven toch gemenen. Al ja, je weer dit weer een levensleven. De zee nog al die dikke en afgeleiden. En is dit niet zo de rest weer en weer moet ze drinken als het kaal is. Drink het bier als het kaal is. Gas. Drink het bier als het kaal is. Drink het bier als het kaal is. Drink het bier als het kaal is. Drink het kaal, drink het kaal. Zing het. Drink het bier als het kaal is. Drink het bier als het kaal is. Drink het bier als het kaal is. Drink het kaal, drink het kaal. Ik wilde 18 minepad en zat en kamerot. Hij loopt die zie ja zie we op die god. Maar niks te lang en niks te kansen heb ik steeds geleerd. En nog een lang gelopen is er altijd niet meer zingen. Drink het bier als het kaal is, drink het bier als het kaal is. Drink het bier als het kaal is, drink het kaal, drink het kaal. Drink het bier als het kaal is, drink het bier als het kaal is. Drink het bier als het kaal is, drink het kaal, drink het kaal. Ergens het viesje lukt de tap op voor de kracht. Het bier en vliegt dan lekker spelen, niet zo in de nacht. Hij zegt een stevig stommekal, wat hebben we hier een lol. Hij komt er in de kiebes, de hazel in de bol zingen. Drink het bier als het kaal is, drink het bier als het kaal is. Drink het bier als het kaal is, drink het kaal, drink het kaal. Drink het bier als het kaal is, drink het bier als het kaal is. Drink het bier als het kaal is, drink het kaal, drink het kaal. Laatste stukje. Stap op weer de hoesten met het niets in de kop. Hij kan meteen maar slopen, want mijn beestje werd gestopt. En is ze wakker met de kievers, binnen kon het rijden. En lood hem lekker lopen, en zing met de pijn. Zing het! Drink het bier als het kaal is, drink het bier als het kaal is. Drink het bier als het kaal is, drink het kaal, drink het kaal. Drink het bier als het kaal is, drink het bier als het kaal is. Drink het bier als het kaal is, nog een keer. Drink het bier als het kaal is, drink het bier als het kaal is. Drink het bier als het kaal is, drink het kaal, drink het kaal. Drink het bier.
Weer moest je gooien in een glaasje. En hier is, we zien die jongen van lol en plezier. Oh, oh, oh. Prinsen, adjudanten, pak de luchtgitaar in de hand. Ja, stromen. Oké, ik ben benieuwd. We zien die jongen van lol en plezier. Ah, dat is super. In elke huis heeft de vierlaag weer. Oh, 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 oh. Stap voor stap, je handen snel. Oh, oh, ja. Snel want de kunst storen op van je handjes. 1, 2, 3. Hebben die lichtjes zien. Oh, oh, oh. Is de weer en weer in de juffrens. Ja, ja, dat doe ik. Zo ver. Ja, ja, dat doe ik. Zo ver. Lucky daar. We zijn een applausje. We wachten niet aan ons. Die dingen die op mijn moeder zee. En in gedachten zit ik aan op de vee. Oh, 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 oh. Stap voor stap, de wielen in nacht. Oh, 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 oh. Eerst te drinken en zingen, het volle kracht van je handjes. Hey, hebben we die lesjes zien? Oh, oh. Is de weer en weer. Ja, dat doe ik. Zo weer. Ja, dat doe ik. Zo weer. Kom ik weer gas. Heb je handen elkaar en een beetje met klappen. 1, 2, 3, ja. Is de weer en weer. Ja, dat doe ik. Zo weer. Ja, dat doe ik. Zo weer. Heel lekker jongens, zo hè. Dat is nog een bizar niet te horen. Ja. Dames en heren, we gaan weer net zo nummer willen geven de mannen van Shakespeare die achter de klok stonden voor het volgende optreden. Bedanken. En dan waren ik leven ze 10 minuten nog een weg in de organisatie maar een weg. En die jongen van Shakespeare zei, Benny, verruddend op het dicht, dat maakt het niet zoet. En dat is collegialiteit, dat is kameraadschap en dat is ook velden. En het laatste nummer is een beetje uptempo nummer en het geeft zo. Dit is het goed hè. Gas. Wat een beetje zie aan de boze eindelijk aangekomen, de vakantie begonnen, lekker in de in de zon. Ja, ben ik wakker zo op dansen en de mensen zoeken chansen.
was op dat te zingen, zo begon ze met dit op. En dan gaan we! Wat moet er in? En wat je netjes zien die allemaal zullen zingen. Maar ik moet ik verloten, dat je me bazen niet op zoek. Elke vakantie van mijn leven, die was je te beleven. Oh, je mis het weer over, ik liet je nog verleven, maar ik moet nu het weer nog. Ik heb niet lang wat voorgenomen, om hier een stuk te komen, dan zingen we weer alweer. En dan gaan we! Jubileum, dankjewel. Kom maar even naar de. We gaan weer hele zonnewennig. Shakespeare bedankt. En tot de volgende keer. Hoi! We zien die eentjes over links rechts. Gestoeld in een bier heel groot. Maar niemand is in dat het niet gij. Het is zo mooi van klein. Gemak is niet gestijl. En iedereen, ja iedereen, ja iedereen is gelijk. Dan zingen we ons liedje,
goeiedag mensen, het goed verder op voor op deze avond op die vandaag komt. Dit is Shakespeare. Ja. Zo zwaar als een berg, geen stap meer heen af tot gewoon gezeten. Alleen zien de jas, dit is een mooi geheten. De vriend, zoet, kermis en dan is het weer al die druk. Kermis of niet op den hoek op die druk. Dossier al dezelfde, echt zonder stille. Beroepswegen zelfs in de diepte van stil. Vertel me wat voor, de vuur op je wegen. Al je zien
is hij vergeten. Hetzelfde bandje zit heel weer te spelen. En ik denk dat ik niet hoe ze zich nog voelen. Het maakt van muziek, maar dat minste is stap. Iedereen drinkt en iemand de klap. Gewoon wel van geld op muziek zien bezeten. Of op zijn minst snel kunnen vergeten. Los, kom op! Even zwaaien met de prins, even zwaaien op het video. Ja, dan zijn we dus 16, 11 jong kijk ik aan. Dat is nog hier voor een stonden daar. We maken er even een feestje van. Ja, Johnny ken ik nog van hier aan je been. Dat was een liedje en ik hou te veel. Hij moeite met huis, moeite met vrouwen, de testing en zo. Ze vertrouwen, vertrouwen man. En alles is even, is alles weer goed. Een dansje vergeten. Dan van hier maak je meer. Dat was een liedje en ik ook een veel. En dat ze vergeten. Ja! Ik kan ook zingen. Jan heeft gedronken, vader op de buurt. Gisteren kwam ik nog in ezelsteen. De kerk wordt verkomen, ontelbare kiezen, ontelbare weer. Met afvoer en vriezen. Ik heb een puntje en een puntje die zeven. Ik vind het zo lang als we het niet vergeten. Dames en heren, Shakespeare! En Dit is Gekke Maandag! Oké jongens, maar kom mee op, kom hier op kleuren. Dat is ook feestje. Als ik weer eens terugdenk aan wie je geschuld bent, er stond er nooit verloten, maar wat een geel gebeurt. Zie ik al wat komen, de spanning die loopt op, maar toen eerst niet beweeg had, stond ik op mijn kop. En wie nog jongen leven, had ik in op mijn gezicht. Wat zeggen we dan? Donderdag, van de nacht, wie heeft het zich van wie? Dit is gekke Maandag, jong, gek en gaar. Ik ben echt gesloten, pak je boten tot het haar. Apart, uniek, bijzonder, en nog een beetje bij. Op naar januari, met z'n allen bij elkaar. Dit is gekke Maandag, jong, gek en gaar. Al 6 keer en een goal, zien wie aan de goal staat.
Als ik 's morgens opstond,